Snip, snap, snoren. Vooral schreven en verteld door Jan de Jong. Goeiedag. Een kort verhaaltje. Sport. Zij kregen om niet klein. Hij zal eens zijn laten waarover een mens was. Eben de veur was er strampend en stroekend het achterhuis in kwam. Met beide handen had gezien was hij met toon in sleetzaal met stoepen bleef. Hij viel lang goed over een washoker. Het werd eepduister. Toen het vernijs licht werd, zat hij op gat met maakboon, met hand en kop. Zijn meelkoekjes in een glasje soepen op de aanrecht, haar hij nooit op taast van. Steend keek er nog even in gang, naar een in spiegel. Hoi kerel, haar stommelt, wat zuchtte jou uit? Een bult voor het lief, in male tudai en kop. En door hongen nou, laag goed onderhoeds in stal. Trilde han en zoepen gobbelde hem bij kinlaas. Dikke zwaardruppels beet normaal kanten in ook. Zijn wollen, zeemleren fietsboksem jeukte hem al de oorstomt gat. Een kant bil stak om een gleene poest. Een maand geleden had dokter vroeg of hij ook aan sport deed. Blauwdruk was erg hoog en het lief te zwoer. Toen moest hij wat aan doen. Of het moest wezen dat 63 jaar oud genoeg was. Doe sport? Haar vrouw hoe laagt. Kist net onder in kelder bij het kratje komen. Zij zal hem wel helpen. Teruggeworst en kan je even boven mijn kelder was binnen op. Dat kwam er mooi uit. Hij huifde nooit zo'n nijmootse fiets. Buurjong had nog een oude staan. Nije trappers, kobbeltjes en remmerij. En hij kon er mooi mee deur. Een beste fiets. En het ging om een rokel. Bij boer Vriesema haar hij in duister schuur wat vet in een blikje doen. Glederij voor in zeemleren boksem. Dat spultje om niet schrol worden zal. Zulke loorreepjes en spordrinken was nooit aan te slepen. Hij kreeg de vrees ook honger en deurs van. Het was meten smaak om best. En ons kregen minder tijd. Er bleef niks over. Uitzwijten deed hij wel achter een schutje op eerappelzakken als ze weer om was. Dan hoefde de vrouw nooit in deze stinkzwijterij te zitten. Achter, onder waakbaak, stonden 2 kratjes. En boven een timmerkist lag dreuge worst. Hij moest toch vernijs op krachten komen. Het was glad een sport. Het beviel hem best en hij ging van 2 maal in week een rondje fietsen naar 5 maal. Maar laatste week werd hij al stoelder. Met de ogen dicht, daagde vernijs hoe hij vandaag op fietske bij Strootlands vloog. Hij kreeg de gladsoesterij bij in orde. Al harder en harder. En hij zweefde erover. Hij zal ze wel krijgen. Het ging al wieder nog onder. In een gegeven moment werd het al duisterder. Aan het einde hoorde hij een bergen. Verschrikt kneep hij stief in zijn remmerij. Hij valt en blijft maar doorvallen. Niks aan te halen. Een paar frisse handen vang hem op. Het wordt in een licht. Wietvoort hoorde hij een rouw. Doe dikke sluif. Dokter kijkt hem verbeelderd aan met lusterrijf in hen. Zijn vrouw schudkopt. Wat of er van hij de allemaal zet. Verbeelderd kijkt hij om zijn touw. Of hij ook afvallen was, vroeg dokter om nog een mol. Volgens hem vorig jaar voor het laatst.
van leather, dachten. Dokter Schut kopte. En zei nog onderzoek dat hij maar even kalm aandoen moest. Morgen op spreekuur zullen zij weer praten. En geen kogelogenvet meer aan het gat smeden. Dokter zal zelf klaarzetten voor zijn steinswel aan het gat. Het moest maar na de spot worden, schudkopte hij. Wat denkt er wel nooit, zei je, dat dokter voort was. Dat ik zo mijn best, aan mijn spieren gruiden. Kreeg onderhand een getraind lichaam en om ook stoppen met sport. Aan de doogs, dat hij van dokter weer omkwam, kreeg hij van vrouw een mogere relode. In mouwhemd. Grootnis van slachter. In nee mouwhemd van spar, glunderde zij. Voor de pazen. Sang om kop stond hij als een dikke kwojong te schutteren in keuken. Op rug stond, ik ben sportief. Jij ook? En op het lief keek om een groot glas schoemd bier aan. Hij mist het sporten nogal erg, bedaagde hem. En nou lust u vast wel een lekker kopje thee, knees zij. En wat voor sport zult nou worden? Dam? Vergreeld laat hij hem deel vallen bij keukentafel. Douw stak hem er nog een in bil. Hij jousterde en hot schoot niet in. Verschrik kreeg hij een stukje worst. Sport haar hom in elk geval goud aan. Hij was tenminste afvallen.